Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. In de weken waarin Cambuur op sneu speelt tegen Jong AZ, zorgen we in dit Cambuurjournaal vooruit. Het is winter, het is koud, de wanden kunnen om, de sjaal kunnen om. En dat zal ik zien gevolgen hebben voor het voetbal. Decembervoetbal had Henk de Jong het al eerder neemt. Tegen Jong AZ speelt Isaac Calon weer in de basis. Hij had een skoftlang blessurewest. Speelt tegen FC Dordrecht voor de laatste keer in de basis. En komt nu er dus weer in voor Michael Breij. Als ik naar de rendementen van Isa en maar ik van Giovanni Korte, ja, die ben ontzettend heug. En dus ja, ik ga mooi de tijd van hem, Isa maar fit houden en goede passen. Nou, en dan hebben we er echt een hele goede speler aan, zonder ik maar één te kwart te doen. Maar het gaat om dat we wedstrijden winnen en wij denken dat we nog meer kans hebben om te winnen. Dit Sambisa komt er ook weer in. Die woedest even op scherp zetten verliezen weekend door hem te passeren. Ja. Ik hier het gevoel, ik denk, nou maak ik eventjes. Het wie net scherp, het wie net wat we willen. Dus dan maak je er even uit. En ik uitlezen en ik hoop dat ze dan even goed look op me binnen. En dat ze dan weer de kop omzetten en paats tegen hun voordeel mee door. Nou, daar had er wat in, denk ik. Wat opvalt als je de laatste drie wedstrijden van Cambuur zag, is dat het spul minder is, maar ook dat Cambuur volle meer kansen voor het jouwt. De tegenstander wordt gevaarlijker en komt dus dichter bij een doelpunt. Erik Schouten, ik maak me zorgen. Want ik zie de afgelopen 3 wedstrijden. Het voetbal is ietsje minder. Nou kan het gebeuren, maar jullie geven veel meer kansen weg, lijkt het wel. Ervaar jij dat ook zo in het veld? Ik dacht, je maakt je zorgen omdat ik niet meer scoren de laatste 3 wedstrijden. Maar Had ook gekund. dat is anders dus. Nee, dat ervaar ik niet. Nee, tenminste, ik maak me geen zorgen. En wij maken ons allemaal geen zorgen eigenlijk. Het zijn wel feiten natuurlijk wat je opnoemt. En dat weten wij ook. Alleen uiteindelijk gaat het om het resultaat en dat is goed. En ja, als wij de rest van het seizoen zo spelen en alles winnen, dan vind ik het ook goed. Maar uiteindelijk willen we natuurlijk naar nog meer kans voor onszelf en minder voor de tegenpartij. Dus dat is wel een dingetje waar we aan willen werken. Henk de Jong kundige het al aan. 2 wisselingen in zijn opstelling. Sambisa stiert er weer in, links achterin. En voorin is Isaac Calon waarom in de basis. Dat gaat ten koste van Joris Kramer en Michael Breij. De nummer 1, Cambuur, tegen de nummer Sontjen, Jong AZ. Dan mag je verwachten dat Cambuur de betere ploeg is. En dat is in het eerste jaloeren. Ik zeker weer. De eerste kans is ik voor Cambuur. Dit is een kanonskogel van Doke Smit. Keeper Mees Bakker van Jong AZ nog wel wat moeite mee had. In 2 instanties kan hij deze bal pakken. De Alkmaarders hebben net zo volle te vertellen in het eerste jaloeren van de wedstrijd. Cambuur blijft op ziek naar de openingstreffer, maar hier de crosspaas naar Isaac Calon. Hij weer in de basis dus. Voorzet, goede voorzet op de holf van Jamie Jacobs. En zijn kopbal gaat Jonken de goal. Hij schudt nog naar de skiertruchter. Voerde een overtreding plak voor hebben, maar skiertruchter Martens wilde er net aan. Krijgt wel een trilke Jacobs, maar net genoeg voor een strafskop. Schucht trainer Henk de Jong van Cambuur die tevreden wezen zal met het eerste jaloeren van zijn ploeg. Op een onverloren linkerkant. Calon jouwt de bal mee aan Sambisa. Voorzet op de holle van Muren. En dit hier in Wezenmatten. Maar de topskutter van Cambuur die kopt de bal Jonken. Nog altijd 0-0 dus. Bij Cambuur en Jong AZ. Het voordeel van belofte tegenstanders is dat ze zelfs ook altijd voetballen willen. En Jong AZ kan dat bij tijden heel aardig. Dit is een onval over de rechterkant. Lathouwers, de rechtsback, ziet het de combinatie. Dan krijgt de bal in eerste instantie net waarom. De onval keert dan terug. Altijd Jong AZ. En die Lathouwers, die stiert er dan nog. Die had hier de romte om uit te hellen, maar die houdt hem voor. En via Peer Koopmeiners keert de bal uiteindelijk op de voeten van Cambuur-keeper Sonny Stevens. Mooie onval van Jong AZ. En de redding is ook goed van Sonny Stevens. Goede reflex van die keeper van Cambuur. Op een Jong AZ dan. Naar de voorzet, naar de tweede peel. Kijk binnenhouden worden. Komt hij bij de tweede peel uiteindelijk weer voor. Paul wordt net echt voortdrukken en dan tot hoedemakers dat maar. Maar Cambuur kinderen dan net onder die druk van Jong AZ uit voetballen.
De onval gaat terug en de bal komt uiteindelijk voor de voeten van Mohamed Tabouni. Die helpt het uit. Maar het is op een nij Sonny Stevens met de redding. Na dat goede eerste jaloeren verliest Cambuur de nij wat de grip op de wedstrijd. Dan naar de tweede helte. Daarin gaat Cambuur weer op jacht naar de voorsprong. Dit is een kopbal van Erik Schouten, centrale verdediger nota bene. Die er nog stier vanwege die hoekskop, maar die kopbal gaat oer. Maar Jong AZ had een paar hele vlugge jongens voorin die direct via de counter uit komen kennen. Datzelfde geldt voor Cambuur. Calon jouwt de bal mij om muren. En is dit de voorzet of is dit de Scott? Nou ja, het doet er net daar, want Giovanni Korte die komt correct te kwaad om de bal binnen te gliedjen. Deze bal van Muren, ja, het liep er toch echt wel een voorzet te wezen. Maar hij wilde maar net in. Oh, nou dan, een cadeautje van Jong AZ. Korte, wat doet hij? Wacht het, treuzel het. En wil het onderuit hellen, maar geen strafskop. Het speel je terug, Isaac Calon. Isaac Calon krijgt een trilke en dan gaat de bal vol op de stip. Richard Martens, hij zei dat er een overtreding maken is op Isaac Calon. En daar had Cambuur gelok. Laten we even zien, wat gebeurt er? Nou, net zo volle. Dit is ook een cadeautje die Robert Muren uitpakken kan. En dat kun je wel oorletten onder de spits van Cambuur. Hij scoort en zet Cambuur na een oeren spelen op een 1-0 voorsprong. Dit had de ploeg van trainer Henk de Jong even nedig. Even een gelokje om op voorsprong te komen. Attentie voor deze prachtige bal van Robin Moulin op Korte. Voorzet op Muren. Maar de kopbal Geert Jonken. Het is nog altijd maar 1-0, maar nog 10 minuten te gaan. En dus is die overwinning van Cambuur absoluut nog net binnen. Dit is AZ, maar de kans op de leadmaker. Maar oh, wat komt de ploeg van trainer Henk de Jong hier goed bij. Millen Baas, hij krijgt de bal voor de voeten. Maar de peel, die brengt redding voor de Ljouwertus. Sonny Stevens kind er net bij, maar wordt een beetje geholpen. Dus terug de peel. In de absolute slotfase krijgt Cambuur nog een strafskop. Antonia wordt onderuit lutsen. De bal gaat dan wel in de goal. Maar Skiertje de Martens hier al fluiten. En jouw boppen dat nog een rode kaart om Fons Schemmel van Jong AZ. Een hele hoop gebeurt er net. Op een eigen cadeautje dus dat op een ei uitpakt wordt door Robert Muren. Maar in zijn tweede doelpunt zet hij de eindstand op 2-0. En dus wint Cambuur van Jong AZ. Denderend wie het net, maar wel 3 punten. Nou, ik vond de eerste 24 minuten nog wel aardig, hè. En wie we de overhand. En hier vloept het voort, hè. En, maar eigenlijk weet nog met zijn mooi gespeeld, 4-4-2. En ja, dat hier we wat beter oplossen. Maar toen kwamen we in één keer die roemtes grut. En ja, hier werd het best wel lastig. Maar we hadden de kans dan om de boel te beslissen en om te winnen. Nou ja, toen hebben we geluk met die bal op de peel heen gelegd. Maar gelijk spul hier ik gewoon kent. Maar de overwinning is ik net verkeerd. Wie heeft het hoogste woord in Huizen Jacobs komende week? Ja, we hebben gewonnen. Dus ik denk dat ik dat het komende half jaar ben. En dan gaan we straks het tweede seizoen zelf gaan we daar naartoe en dan kunnen we weer verder kijken. Het was de eerste keer hè, tegen je jongere broertje. Vorig jaar zou het al, maar pakte hij rood geloof ik in de wedstrijd voordat jullie tegen elkaar moesten. Hebben jullie er speciaal naartoe geleefd? Nee, niet zo heel bijzonder. Kijk, voor mij was het gewoon een... hoe zeg ik dat? Het is wel een bijzondere wedstrijd op zich. Maar het is gewoon een wedstrijd zoals alle anderen. En wij moeten weer die 3 punten pakken. En dat hebben we vandaag gedaan. Ondanks niet al te goed te voetballen. Zijn de puntjes wel weer gewoon in de tas. Ja, vind ik heel zakelijk. Maar het is toch speciaal bijzonder. Je hebt toch extra contact? Nee, natuurlijk, wat ik zeg, je let er een beetje op hem als hij aan de bal is of als hij moet verdedigen. En ik vind dat hij hartstikke goed heeft gedaan vandaag. Dus nee, was leuk. Ja, 8 punten Henk, dat is een hoop, hele wijs. Ja, dat is wel heel goed, toch? En maar zien wat we mij maken met z'n allen. En dat we hier stenen, dat hiet er net in je tocht. Hè? Maar we stenen er wel. Cambuur is officieus winterkampioen. Het 3 punten voorsprong op Almere City. En Sam beter doelsaldo dat die voor de winterstop net meer in te hellen binnen. 8 punten is de voorsprong op nummer 3, de Graafschap. En dat is belangrijk omdat de eerste 12 vanzelfs promoveren. Als we onderin sjoggen, dan vinden we daar FC Den Bosch en MVV waarom. Die staan met 10 punten uit 16 wedstrijden laatste. Cambuur wint op een ei en dat dus weer goede zaken door Jong AZ te verslaan. Na je weekend ben we er weer op sneun, dan met een geervetting van de wedstrijd. Dit kan we in de beker spelen tegen Go Ahead Eagles. En een voorbeschouwing op het duel met Excelsior. Graag ontan.
Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.